Rechts-Amerika is in de ban van Hunter Biden, de zoon van president Joe Biden. The big story tonight, Hunter Biden. And it starts of course with Joe Biden and his involvement with Hunter. Hunter Biden getting slapped in the face again. President Biden's son set to plead guilty to two misdemeanor tax charges and to settle a felony gun charge without prosecution. Wangedrag, schimmige deals en vermeend misbruik van zijn vaders naam. I would say it's a substantial piece of evidence. I'll tell you what, it's an organized crime family as far as I'm concerned. Maar wat is er van bewezen? En kunnen de schandalen rondom Hunter Biden zijn vader problemen opleveren? So I'd like to ask the press to leave the room. Thank you for coming in. I'm very proud of my son. Sinds ik correspondent ben in de Verenigde Staten valt me één ding enorm op en dat is de onderwerpkeuze van de verschillende nieuwszenders. Op CNN gaat het heel vaak over de rechtszaken tegen Donald Trump. More now on Donald Trump's legal reckoning. So all four indictments are now in. It's a lot. So let's take a moment. Let's sure. assess where we are. En op Fox News gaat het vrijwel dagelijks over de zaak tegen Hunter Biden. Fox News alert. Hunter Biden's plea deal is now in jeopardy. Hunter Biden showing up in a federal courthouse in Delaware. Certainly, especially conservative media has really focused on this Hunter Biden saga. At the same time, there is an important issue raised when a relative of a president is facing scrutiny from the Justice Department. Hunter Biden wordt al jaren van alles beschuldigd. Steekpenningen, belastingontduiking en hij zou zijn drugsverslaving hebben verzwegen toen hij een wapen kocht. En volgens de Republikeinen en rechtse media is er bewijs voor nog meer misstanden. Dankzij een opgedoken laptop. Was that your laptop? For real, I don't know. I know, but you know that this is I really don't know. Okay. The answer. Ook al spelen deze zaken al jaren, niet eerder kwam het tot een rechtszaak. Maar die lijkt nu onvermijdelijk. Want in augustus dit jaar promoveerde deze man, de aanklager van Hunter strafzaken, tot speciaal aanklager. En dat geeft hem extra bevoegdheden om de zaak Hunter te onderzoeken. Good afternoon. I'm here today to announce the appointment of David Weiss as a special counsel. It also reaffirms that Mr. Weiss has the authority he needs to conduct a thorough investigation and to continue to take the steps he deems appropriate independently. En daarmee ligt die zaak tegen Hunter Biden weer helemaal open. En de vraag is wat dat betekent, niet alleen voor Hunter, maar vooral voor zijn vader Joe Biden, de president. I have no comment on any investigation that's going on. That's up to the Justice Department and that's all I have to say. Genoeg reden om eens dieper in deze zaak te duiken. Hunter Biden is de tweede en jongste zoon van Joe Biden. Hij groeit op in Delaware aan de oostkust. En zijn moeder en zusje overlijden als hij twee is in een auto-ongeluk. In zijn autobiografie schrijft hij dat hij jarenlang kampt met allerlei verslavingen. Drank, vrouwen, drugs, hij zit in allerlei afkeerklinieken. En op latere leeftijd gaat het helemaal mis als zijn broer Bo overlijdt aan een hersentumor. Around the time of his brother's death in 2015 seems to have been a real low point. In terms of pushing him into the throes of a deep crack cocaine addiction, which coincides with a lot of his most controversial actions. Een van die controversiële zaken speelt zich af in Oekraïne. 2014 is een roerige tijd in het land. De Maidan-revolutie vindt plaats. De Russisch geziende regering moet aftreden en een Westers geziende regering treedt aan. En die vraagt hulp aan het Westen, financiële hulp. En de Verenigde Staten, de Europese Unie zeggen dat is prima, maar dan moeten jullie eerst de corruptie in het land aanpakken. En wie gaat daar namens het Westen op toezien? Joe Biden. Hij is dan vicepresident onder Barack Obama. We want to be your partner, your friend in the project. We want to, and we're ready to assist. Er lopen onderzoeken naar politici, rechters, maar ook naar bedrijven. Eén bedrijf dat onder vuur ligt is dit energiebedrijf, Burisma. En wie heeft er op dat moment een hoge functie bij Burisma? Hunter Biden. En hij is weliswaar jurist van huis uit, maar heeft helemaal geen ervaring of expertise in de energiesector. Dus het is wel duidelijk dat hij vooral wordt ingehuurd vanwege zijn vermeende invloed in Washington. Would Hunter have had even been placed on that Burisma board if his last name wasn't Biden? He said probably not. That's charitable. We know the answer is no. Ja, wel goed om te weten, deze voormalige openbaar aanklager is nu juridisch expert bij een conservatieve denktank, de Heritage Foundation.
En die staat weer bekend om zijn controversiële standpunten. There's an old saying in the south of the United States. It says, if you find a turtle high up on a tree stump, you know he didn't get there by himself. Throughout his adult life, he's engaged in business dealings that have raised questions of whether he's trading on his father's name or otherwise sort of cashing in on his family's political influence. Om welke reden hij bij Burisma is aangenomen is niet duidelijk. Wat we wel weten, de toenmalige CEO van Burisma wordt verdacht van corruptie. You have to fight the cancer of corruption that is endemic in your system right now. En dat juist Hunter Biden daar werkt, dat is natuurlijk geen handige combi. Dat vinden ook Amerikaanse diplomaten. De Amerikaanse ambassadeur die geeft dat ook aan bij Joe Biden, maar die doet er niks mee. At least one of Joe Biden's aides has said that part of the reason they didn't press him harder on Hunter Biden's job at that time is because of the place he was at personally and emotionally grieving the death of his other son. Dit speelde precies in die periode dat zijn zoon Bo overleed aan een hersentumor. And his aides didn't feel they had it in them to really confront their boss about that issue. Een ander verhaal waaruit zou blijken dat Joe Biden zijn zoon Hunter uit de wind wil houden, heeft te maken met deze man. Dit is een protest tegen Viktor Shokin, destijds de openbaar aanklager in het land en de man die corruptie moest bestrijden. Volgens Joe Biden, die dan moet toezien op die corruptiebestrijding, doet Shokin zijn werk niet goed. Niet alleen volgens de Verenigde Staten, maar ook volgens het Verenigd Koninkrijk, de Europese Unie, het IMF, de Wereldbank, Oekraïense corruptiebestrijders, allemaal willen ze hem weg hebben. En Joe Biden oefent druk uit om hem te laten ontslaan. En dat laat hij weten ook. If the prosecutor is not fired, you're not getting the money. Well, son of a bitch. Got fired. Nou, Shokin moet uiteindelijk weg. De Oekraïense president dwingt hem zijn ontslag in te dienen omdat hij zijn werk niet goed zou doen. En daar is nog steeds veel discussie over, want Shokin denkt dat er een hele andere reden is voor zijn gedwongen ontslag. Joe Biden, я думаю, обоснованно опасался, что были нарушения со стороны его сына. Потому что в данном случае Байден представлял интересы свои личные и своей семьи. I don't see any evidence of at that time Vice President Biden abusing his power in order to save his son. It was to the contrary. Vrijwel iedereen met directe kennis van de zaak zegt dat de lezing van Shokin niet klopt. Amerikaanse en Europese diplomaten, de internationale organisaties, de tweede man van Shokin en Oekraïense corruptiebestrijders. Viktor Shokin was not a reformer. He was covering up corruption. He was dumping up cases. Burisma is just one of many cases which were destroyed, dumped, failed under his leadership. En ook verschillende ex-zakenpartners van Hunter Biden weerspreken die lezing van Shokin. Bijvoorbeeld deze man. Hij zat net als Hunter Biden in het bestuur van Burisma en eind juli wordt hij gehoord door een commissie. En die wil vooral weten wat is er waar van die aantijgingen tegen Joe en Hunter Biden in Oekraïne. En de Republikeinen die voerden hem met veel tamtam op en dachten echt flink met zijn getuigenis te gaan scoren. And also as we speak, here comes Devin Archer. Let's just go over here and see if we can get a word with Devin Archer as he walks into the building. Mr. Archer, what do you intend to tell the committee today? Do you have anything to say? Did you have meetings with the Bidens and can you elaborate on those things? Did anyone tell you not to appear today, sir? Die ex-zakenpartner, Devin Archer heet hij, die verklaart een hoop. Maar niets over corruptie of invloed van Joe Biden op de zaken van Hunter. Hij heeft er niets van gezien, niets over gehoord, zegt geen reden te hebben om de corruptie te vermoeden. Sterker nog, hij heeft binnen Burisma gehoord dat ze Shokin, de openbaar aanklager, in hun zak hadden. En dat bedrijf dus helemaal niet blij was dat onder druk van Joe Biden die man werd ontslagen. Do you mind giving a quick statement? A quick comment, please? Nou, wat hij wel vertelt is dat Hunter Biden vaak in aanwezigheid van zakenrelaties zijn vader op speakerphone zette om hen te imponeren. Nou, dat stukje wordt er vooral uitgepikt op rechtse televisiezenders hier. Hey dad, I'm here with these guys from this board. They're thinking about hiring me. Say hello. Do you think all they talked about was the weather? Shokin is dus ontslagen. Blijft voor de Republikeinen de vraag over: hoe zit het met die corruptiebeschuldigingen aan het adres van de Bidens? Om dat te onderzoeken en belastend bewijs te vinden, stuurt de advocaat van Donald Trump deze man naar Oekraïne.
Dit is Lev Parnas, een Oekraïense Amerikaan, en hij was naar eigen zeggen dik met Donald Trump. I was very close with the ex-president Donald Trump and his attorney Rudy Giuliani, and I was more than happy to help because I was part of the Trump cult at the time. Die Lev Parnas was eigenlijk de dirt digger van Donald Trump. Hij ging in opdracht van zijn advocaat in 2016 een keer of vijf naar Oekraïne om belastende feiten over Joe en Hunter Biden te zoeken. Die Lev Parnas zit overigens nu met een enkelband een straf uit vanwege illegale donaties aan republikeinse politici. Ik vraag hem welk belastend bewijs hij over de Bidens vond. Well, the interesting part is we found a bunch of nothing. You know, I thought I was going to be a hero, that I'm, you know, fighting for our democracy, trying to uncover the deep state and, you know, the corruptions that were put in my head by President Trump at the time and Rudy Giuliani and others. Nou, hij voelt zich nu gebruikt en heeft het helemaal gehad met zijn voormalige rechtse kompanen. Every trip it would end up with another conspiracy theory, but never actually getting the facts or the proof to be able to validate any of those stories. Nou, Lev Parnas vindt dus in Oekraïne niets belastends over Joe Biden. En in de jaren daarna volgen er meer onderzoeken. In 2018 begint de openbaar aanklager met zijn onderzoek. Die is overigens aangesteld door Donald Trump. En in 2020 is er ook een Republikeinse commissie. En allemaal vinden ze geen bewijs tegen Joe Biden. Toch blijven ze volhouden dat er van alles aan de hand is. En Donald Trump blijft het gebruiken tegen de Bidens. Tijdens de verkiezingscampagne in 2020. How you doing, man? How are you doing? I'm well. He made a fortune in Ukraine, in China, in Moscow, that is simply and various not other places. True. Well, Vice President, no. Can I be honest? It's a very important try to question. Be honest. No, he stood up. The answer to the question is no. Ukraine. Sir. With $1 billion, if you that get rid is of absolutely you know what? You're, not stop. True. You're on tape you're, doing it. You're going to have tape. True. Gentlemen. Maar dan, een paar weken later. 14 oktober 2020. Het is een paar weken voor de verkiezingen als dit op de voorpagina van de New York Post staat. Biden secret emails. Er is een laptop opgedoken die van Hunter Biden zou zijn en die speelt een sleutelrol in dit verhaal. Delaware een jaar eerder. Een computerreparateur zegt dat Hunter Biden zijn laptop met waterschade bij hem heeft achtergelaten. Maar Hunter haalt hem nooit meer op. De reparateur gaat erin zitten spitten en schrikt van de inhoud. Want er staan dingen op uit de tijd dat Hunter alles deed wat God verboden heeft. Nou, de reparateur geeft die laptop aan de FBI, maar hij is ook een aanhanger van Trump. Hij speelt de inhoud, de harde schijf, een kopie daarvan, door aan vertrouwelingen van Trump. We have the hard drive. I have the hard drive of Hunter Biden. Oh, really? What's on it? You'll see. Naast veel privéfoto's staan er ook meer dan 100.000 e-mails op die laptop. Everything from mundane newsletter subscriptions, the travails of Hunter Biden's personal life, and many details of his business dealings. Over de zaken van Hunter Biden in Oekraïne, maar ook over deals met een Chinees bedrijf. You don't know yes or no if the laptop I don't have was any yours. Idea. I have no idea. So could have been yours. Of course, certainly. Nou, die vertrouwelingen van Trump die spelen de inhoud van die harde schijf door aan twee conservatieve kranten. De Wall Street Journal, die doet er niks mee, want ze zien geen smoking gun. En de New York Post, en die publiceert er wel uit. Whether the laptop is real or not has been a controversy for 3 years. All evidence to date indicates that this is in fact authentic material. Nou, ook hier is weer de grote vraag, staat er op die laptop iets dat belastend is voor Joe Biden, de president? Wat in ieder geval naar voren komt, is dat Hunter Biden echt gebruik maakt van zijn naam om indruk te maken. Neem deze bedankmail aan Hunter Biden. Dear Hunter, thank you for inviting me to DC and giving an opportunity to meet your father and spend some time together. Nou, dat is ook wat zijn ex-zakenpartner zegt, dat Hunter Biden de illusie van toegang tot zijn vader verkocht, zonder dat waar te maken. De e-mail waar de meeste ophef over is, is deze. En daarin staat, then held by H for the big guy. Deze e-mail tussen zakenpartners van Hunter rept van 10% die bij een zakendeal in China apart moet worden gehouden voor the big guy. I would say it's a substantial piece of evidence that is incriminating in nature. Doesn't take a brain surgeon to figure out that H is Hunter and the big guy is Joe Biden. Have you ever given your father money from any of your no. business ventures? No. Nothing? Nothing. Ever. Not a nickel? Not a nickel. There's no evidence that this email was acted on and that there actually was some equity distribution to Joe Biden. There's nothing in those emails that proves the most sweeping allegations that Republicans are making about Joe Biden himself. Nou, die 10 held for the big guy gaat dus over een Chinese zakendeal.
Inmiddels is duidelijk dat die hele zakendeal überhaupt niet is doorgegaan. En er is al helemaal geen bewijs dat Joe Biden steekpenningen zou hebben ontvangen. Dus ook deze affaire bloedt weer dood. Nou, dat brengt ons weer terug naar het nu. Naar de zaak tegen Hunter Biden. En het opvallende is dat alles waar we tot nu toe over hebben gehad, de zaak Oekraïne, de laptop, dat speelt allemaal geen rol in deze zaak. Er komt wel een strafzaak tegen Hunter, maar die gaat over belastingontduiking en verzwijgen van zijn verslaving bij aanschaf van een vuurwapen. Zijn advocaten regelen een schikking. Als Hunter schuld bekent, hoeft hij niet naar de gevangenis. Was this indeed a sweetheart plea deal? A normal prosecutor would say, whew, that is a sweetheart deal. Een rechter veegt de schikking van tafel vanwege onduidelijkheid over de voorwaarden. In de tussentijd ontstaan er in het congres vraagtekens rondom het onderzoek naar Hunter Biden. Dankzij deze twee mannen. Do you solemnly swear or affirm that the testimony you are about to give is the truth, the whole truth and nothing but the truth, so help you God? Ze werken allebei bij de Belastingdienst en deden sinds 2018 onderzoek naar de handel en wandel van Hunter Biden. Based on my experience, I'm here to tell you that the Delaware U.S. Attorney's Office and Department of Justice handling the Hunter Biden tax investigation was very different from any other case in my 14 years at the IRS. En ze hadden het gevoel dat ze daarin werden tegengewerkt van bovenaf. There should not be a two-track justice system depending on who you are and who you're connected to. Yet in this case, there was. Why did they stop these two very experienced, decorated investigators with the IRS from just following the evidence wherever it led? Maar de minister en die openbaar aanklager die ontkennen allebei stellig dat ze dit onderzoek hebben tegengewerkt. Moments ago, Fox News Digital obtaining the FBI's 1023 form. Nou, vervolgens komen de Republikeinen dit jaar op de proppen met een getuigenverklaring die ze hebben opgevraagd bij de FBI. So here it is. I mean, this is the big prize, right? This is the Form FD-1023. Want daar heeft in 2020 een bron gezegd dat Joe en Hunter miljoenen aan steekpenningen zouden hebben opgestreken bij Burisma. Maar die bron die geeft er geen bewijs voor. De FBI kan er waarschijnlijk ook niks mee en wil er sowieso niks over zeggen. We don't know if any of this is true, but this is very detailed. And I think it is incumbent on the FBI to at least explain what steps were taken to either verify or debunk it. Wat wel duidelijk is, is dat die openbaar aanklager inmiddels dus is gepromoveerd tot speciaal aanklager en meer bevoegdheden en autonomie heeft om deze zaak te onderzoeken. The special counsel will not be subject to the day-to-day supervision of any official of the department. En daarmee wil het ministerie van Justitie ook echt uitstralen dat hij onafhankelijk onderzoek kan doen. Veel besproken, waar staan we nu? Er zijn dus veel beschuldigingen tegen Hunter Biden, alleen geen bewijs dat Joe Biden betrokken is bij strafbare feiten. Veel rook dus, maar geen vuur. Yeah, Joe Biden, despite all of this scrutiny for decades of his family's business dealings, has never been implicated in corruption. Oké, even een time-out. Ik kan je in deze video niet alles vertellen, maar in de beschrijving staan linkjes naar onze bronnen en naar meer informatie. Kun je later lezen? Gaan we nu even verder. En de grote vraag is nu, gaat die speciaal aanklager met die extra bevoegdheden alsnog feiten boven water halen die Joe Biden toch zouden kunnen schaden? Joe Biden toont zich wel regelmatig in het openbaar met zijn zoon Hunter. The president, the first lady, they love their son and they support him as he continues to rebuild his life. Maar Hunter is een risico voor zijn verkiezingscampagne. Joe Biden's parents told him and his siblings to never undermine each other outside of the house. He said you guys can fight as much as you want inside this house. Outside of this house you're all Bidens and you have to present a united front. And I really see that imprint of his childhood. In the way that he's handling the situation with his son. And that may, in the end, cost him politically. Eén ding is zeker, de rechtszaken tegen Donald Trump aan de ene kant. So all four indictments are now in, it's a lot. So let's take a moment, let's sure. Assess where we are. En de zaak tegen Hunter Biden aan de andere kant. More connections to report between Joe Biden and Hunter's business deals. Gaan beide een enorme rol spelen in de verkiezingscampagnes. I think that clearly the newsworthiness of a former president being charged with these crimes outweighs the magnitude of a story of the Hunter Biden case. Ik blijf het hier vanuit mijn post in Washington in ieder geval allemaal voor je volgen. Wil je niks missen? Abonneer je dan op dit kanaal.